In deze aflevering ga ik je laten zien hoe je deze buitendeur kunt schilderen. Wat moet je doen om zakkers te voorkomen? En ik ga je enkele praktische tips geven wat je nodig hebt tijdens het schilderen. Dus ben jij benieuwd? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Hoi, hartelijk welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en vandaag ga ik je leren hoe je deze buitendeur kunt schilderen. Ik ga je wat praktische tips geven en ik ben ervan overtuigd dat jij dit ook kan. En via mijn kanaal zul je leuke schildertips ontvangen, zodat jij als doe-het-zelver het voor elkaar gaat krijgen. Dus ben jij nog geen abonnee? Abonneer je hieronder op mijn kanaal en druk even op dat belletje, zodat je geen enkele tip hoeft te missen. En vandaag ga ik je dus wat tips geven hoe je deze buitendeur goed kan schilderen. Heel veel mensen hebben er vaak zakkers in en ze weten niet waar ze moeten beginnen. En ik ga je gewoon even weer wat praktische tips geven hoe je een buitendeur kunt schilderen. Want deze deur is gewoon te doen ook door jou. Het is gewoon belangrijk om te weten waar je dan moet beginnen en wat je moet doen voordat je gaat starten aan zo'n deur. Dus ik ga jou dat laten zien. Ik ga de camera er even op zetten en dan kun jij ondertussen even abonneren op mijn kanaal. Hier ligt nog wat zand onderin en daar moeten er nog stenen in komen. Dus om te voorkomen dat er zand in je onderdorp komt, doe ik er even een papiertje onder. Dan ga ik vervolgens even de vloer helemaal stofvrij maken. Dat doe ik met een compressor en een spuit. Zodra de vloer goed schoon is, dan ga je de deur even schoonmaken met een beetje warm water om alle stof van de deur eraf te krijgen. Zo, inmiddels heb ik alles verwijderd, ook de roosters en ook de slagplaat. En het is belangrijk dat je al die dingen gewoon verwijdert. Lukt het niet, plak het dan even goed af, zodat het niet vies wordt. En ik ga zo direct de deur schilderen, maar blijf zeker kijken, want straks heb ik nog een bonus tip hoe je ergernis voorkomt. Dus blijf zeker even kijken. Ik begin de deur te schilderen met de binnenvlakken. En dan ga ik elke keer schilderen tot aan het hoekje en even precies op de rand. Zorg ervoor dat je niet over de rand gaat schilderen, want dan krijg je hier verdikking. Dus elke keer schilder je precies op de rand. En ik start hem dus eerst de binnenvlak en ook tot daar, tot precies aan het randje. En waarom doe ik dat? Daarmee zorg ik dat ik deze randen precies hier afdicht met 1 keer schilderen. En als je straks dus de lange lengtes gaat doen, krijgen deze hoekjes 2 keer verf. En dan heeft hij dus eigenlijk een mooie afdichting op die randen. En daarom begin ik dus eerst al die randen binnenin. Ik ga beginnen met schilderen en ik begin vanaf hierboven, ga ik zo naar beneden toe. Tot helemaal onderin, tot aan de laatste, tot daar. Gebruik een wat droge kwast, zo, en dan doe je daarna deze hoekjes erin. Dus niet te dik, en dan gaat hij daar zakken. Dus probeer de kwast een beetje leeg te houden en dan dit mooi inschilderen en dan heb je ook geen zakkers op dit plekje. Ook nu zorg dat je met een wat droge kwast deze hoekjes even inschildert. Heb je ze in ieder geval gedaan.
Ik breng de verf eerst dus bovenin aan. Zorg dat je door die hoek heen gaat. Van onderuit. Je ziet het. En dan mag je hier best overlappen op dit stuk. En dan vervolgens doe je de onderkant. Ook daarin mag je door de hoek heen een stukje overlapping doen. En dan kun je tot aan de hoek. Kijk, zo. Doe je tot aan de hoek. En je hebt dus nu al wel voldoende aangebracht in dit gedeelte. Dus dan hoef je alleen maar met een droge kwast even van hieruit wat verf pakken. Kijk zo. En dan doe ik met de achterkant van mijn kwastje, doe ik dit naar buiten toe. Kijk. Daarmee heb je deze hoek geraakt en hoeft die hier niet vies te worden. Dit moet je proberen zoveel mogelijk schoon te houden, want jij weet niet of er iets kan gebeuren en waar je weg moet en dan is het altijd hier veel te dik. Dus zorg dat je altijd werkt precies op de randen. Nou, als je dat hebt gedaan, dan pak je even naar boven en dan ga je dit precies op de rand besnijden. Hier. Zo werk je gewoon continu netjes. Dit is precies op de rand. Als je dan net eroverheen bent, kun je met de andere kant zo, is het weg. Hou het zo schoon mogelijk. En precies op de rand. Als je dat hebt gedaan, dan ga je precies op die rand bovenop en een stuk van de voorkant ga je al met verf aanbrengen. Kijk, krijgt die bovenop krijgt hij als het ware een tweede laagje. En datzelfde doe je ook precies aan de onderkant door de hoek onderin en hier bovenop. Nou, de meeste mensen krijgen hier allemaal zakkers. Dat heeft te maken omdat ze nu weer verf gaan pakken voor tussenin. En dan wordt die veel te dik. Dus wat je nu doet is het bovenstuk en onderstuk ga je in elkaar verdelen. En dan heb je gewoon voldoende verf voor het hele gedeelte. Ja, ik verdeel hem als het ware over zo. En vanaf die andere kant doe ik hetzelfde zo. Je ziet de slagen er al in. Dus dat doe je deze kant op. En de andere kant op. En zo heb je gewoon voldoende verf over die hele paneel en kan die ook niet zakken. En als je dat hebt gedaan, dan ga je weer netjes verdelen over de hele deur. Dit kan niet meer zakken. Dat is gewoon een garantie die ik je kan geven. Jij kan dit ook. Nou, de binnenkant is gedaan en je ziet dat ik elke keer op het randje ben gestopt. En nu ga ik de kant doen waar de scharnieren zitten. Die ga ik naar boven toe, daarna de horizontale deel en dan weer naar beneden. En ik ga de camera even op een afstand daarop houden.
ik had je beloofd om je nog een bonus tip te geven. En dat is het volgende. Als jij alle sloten eraf hebt gehaald of scharnieren of wat dan ook. Zorg dan even dat je op de sloten even een plakbandje maakt. Waar de schroefjes nog in zitten. En hier ook. Want dan heb je altijd de juiste schroeven op de juiste plek. En dan kun je ook veel sneller, als je klaar bent, het weer monteren. En hoef je niet naar schroefjes te zoeken die misschien ergens verdwaald zijn. Of dat je de verkeerde schroef bij het verkeerde gaatje hebt. En zo kun je veel sneller werken. En zeker als je nou 1 deur hebt is wat anders. Maar als jij 10 van die sloten moet verwijderen, dan is het wel handig dat je de juiste bij elkaar hebt. Dus plak even een plakbandje op. En dan zul je zien dat je veel meer het bij elkaar hebt en geen ergernis hebt. De deur is nu mooi in de lak. Ik ga je zo nog hele kleine tips nog geven. Wil jij nou nog meer deuren schilderen? Hierboven in de YouTube kaart heb ik een link neergezet naar andere filmpjes over deuren schilderen. Dus bekijk die ook even als je daar meer over wil weten. En als je dan zo'n deur gaat beginnen, zorg dus dat je begint precies op de randen. En dat je elke keer als je bij zo'n rand bent, dat je niet eroverheen gaat, maar precies op de rand stopt. En bij de nieuwe aansluiting ook weer daar begint. En dan zul je zien dat je het gewoon mooi voor elkaar gaat krijgen. In de hoeken doe je dus even met een klein kwastje, zodat je niet te veel verf krijgt in de hoeken en anders gaat hij daarop zakken. En bij die kleine gaatjes doe je ook weer even heel weinig, dat hij in ieder geval de kleur krijgt. En als je dat hebt gedaan, dan laat je de deur even goed uitharden. Ik zal zeggen 2-3 dagen. En dan ga je de slotten weer opzetten en alle dingen die op de deur zaten. Volgende week ben ik er weer met een nieuw filmpje. Vond je deze tips nou mooi? Zorg dat je abonneert hieronder op mijn kanaal en geef even zo'n duimpje. En ik wens je een hele goede dag. Tot de volgende keer. Adios.